Goeiedag. En mee wat kan ik er helpen, alstublieft? Ah, mee tuin, diers en dekplezier. Of mee een andrusjes is, Nathalieken. En voor mij muizen, goed ruus is, alle. Ach, een kok, ik kan niet helpen, het eerste. Ik kan je vlies niet meer zien. Ah, en op de vuiverkuip van Simali stond de vlies te snijden op de machine. Ja, zeg. Ik ben één keer hervallen. Dat was kontelijk. Mogen moet je er niet van ontraan. We hervallen wat 30 keer op mond worden. Allee, zeg. De gewone man of vrouw in de stroten krijgt dus een keer de kozen van poppetan en spelletjes. En er werd al direct misbruik van gemokt. Passeert joren, bienhoren. Van joren, boerenbond. En wat gaat nog joren zijn? Borsten, billen, buik. Oei, maar dat is kraan zo verschreden zeker? Boekhoortieste. Dat zou meer als genoeg zijn. Allee, ik ga toch alle chance met de vuren doen. Allee, woont jij in de binarij op het lesten als je moeie meisje? Ja, ik zal. Maar ik ben feitelijk moeten afbouwen wegens grensoverschrijdend gedrag. Mocht je, hij inzief het niet, hè, kleine. Toet, jong. Op het lesten kwam er een kalant achter een kilo geregeld. En hoe moet dat geregeld zijn? Ah, niet te vet en niet te mager, juist als kunnen. En geef me nog een kilo saucissen. En hoe moeten die saucissen zijn? Ah, niet te vet en niet te mager, juist als kunnen. Zie je, het was mij verliet, hè. Ik zou wel de heine keer achter mijn comptoir komen, hè. Want ik kan er niet over voor abioten geroken. Oeh. Waarom vroeg dat in een klant? En ik had dat net verloren. Ik zei niet. Maar ik zou niet wel tegen een rechtsbeen schappen en niet tegen een slingsbeen, maar juist tussenin. En zie, dat was te veel, hè. Ja, die woorden moet je niet meer zijn, hè, maasje. Luttig waarschijnlijk niet, jong, zeker? Jootje. Juist alleen, hè, als ik een zakje pelouse vat of een zakje mengelingen, 72, voor de kiksjes moest gaan, hè. Heel al onder op dat kaarken, hè, zijn mijn armjes te kort. Dat is het voor mijn kopje, hè, en hoe lost dat dus op? Ah, mijn rekken, hè, ja. Ah, ja. Want hier is toch geen avance van te roepen op papa. Wat verkoopt hij naar Felix, mist ze? Ah, Roundup, hè. Door zijn ze steken zo taf, onze kalanten van Roundup. Ik had er zelf mijn nieuwe Mercedes mee gekocht. Roundup? Wat is dat nou weer voor iets? Ah, spruisel tegen kruidartiesten. Op de laatste gemeenterood, hè. En ze pas ook gesproeid met Roundup. Het weer daar ben ik hier stil aan de overkant. En langs al de andere kant, hè, ook stellen. Maar spruisel, jongen. Maar dan heb ik niet van dus, hè. Ik pis erop op mijn onkruid. En tien dat ik twee keer rumba wist, hè. En de blokjes nog aan naar beneden, zullen. Ho, hè, Piet, hè, van Bloemen Hedera, hè. Bist het ook rondop. Moeilijk dat zijn de kopje, hè, jongens. Hé, sloor, rost het. Ja, het is straffe marchandise. Ik moet juist alleen een mor verkopen. Het is verboden van te bezigen. Ja. Oh, dat hoort dus maar zo lang mogelijk op, statisten. Sapperbien. Allee, wat schiever is dat nog, jongen, Nathalieken? Gemeunt verkopen, maar gemeunt niet bezigen, allee. Het is een collector's item aan ze mij gezaaid. Vintage. Als u zijn ze er toch die mee, hè? Vintage? Wat is dat nou weer voor het? Ah, wat? Daar zit. Wat dat een dag van vandoor kuipt. Wat dat ben 30 jaar niet meer kunt kuipen. En dat is dus haalt weer, hè. Oh. En wat moet je dus in tussentijd uitsteken met die Roundup? Ah, op een kassen zetten. Of op een skoen. En een potteken of in een papierken. En je krijgt er dan nog zeeltjes bij u, hè. Dambers? Maar ik zou er in de post achter gaan, zeg. Allee, als het open is. Zeg, Nathalieken, tot en droog hebben we even een beurs in de van onder een fluiten. Zit er toch zeker, Staf, hè, dat je geen drugsjes verkoopt, hè, Nathalieken? Heel zekerst.
Goeiedag. Bedankt. Merci. Salut. En goed.